Hier op de Uithof, de Utrecht Science Park, is een beroemd onderzoeksinstituut en dat heet het Hubrecht Instituut. In dat instituut zit een heel klein bedrijfje, een zogenaamde start-up. En die hebben iets bedacht waar zieke mensen wel eens heel veel plezier van zouden kunnen hebben. It's in the diary. This is my investigation. Ik ben Henk. Hey Henk, ik ben Mauro. En hier is iets heel slims bedacht in het instituut. Ja. Wat? Dat heet single cell sequencing of analyse. Dat betekent dat we individuele cellen met heel veel detail kunnen bestuderen, cel voor cel. Dus wacht even. Een mens is opgebouwd Uit miljoenen cellen. miljoenen cellen en jullie kunnen er één bekijken. Wat ja. is daar zo nieuw aan? Dat is iets wat voorheen niet kon. Vroeger hadden we duizenden tot miljoenen cellen bij elkaar nodig. Ja? Wilden we überhaupt kunnen kijken wat voor moleculen daarin zaten. In Omdat ze zo klein zijn? Omdat er zo weinig materiaal in zit, ja. Iedere cel heeft DNA. Dat Ja. bevat alle genetische informatie die jou maakt en mij. Ja. Maar jouw spiercel bijvoorbeeld en jouw zenuwcel gebruiken hele andere delen van het DNA. Dus ik kan dat uitleggen met een tekening, wat we eigenlijk Graag. meten. Dan ga ik even aan deze kant staan, Oké. want ik ben rechtshandig. Dus wat we doen is het analyseren van enkele cellen. Als dit een cel is, Ja. en dit is de celkern. Ja. In de celkern zit het DNA. Ja. Zit dat in elke cel? Dat zit in elke cel. Jouw zenuwcel en jouw huidcel bijvoorbeeld hebben Ja. precies hetzelfde DNA. Maar ze gebruiken andere delen. Daar wordt dan een klein kopietje van gemaakt. Ja. En dat, Dus dit gaat naar dat? ja, dus dit heet dan een RNA-molecuul. Dit is Oh, DNA oké. en dat is RNA. Maar waar we steeds meer achter komen is dat individuele cellen heel anders zijn. Ja. Als we echt inzoomen op individueel celniveau, net zoals bij mensen, dan Ja. zijn er enorme verschillen. Dus wij wonen allebei in Nederland, we zijn allebei Nederlanders. Dus we hebben allebei grof. ogen, we hebben allebei haar. Maar onze favoriete kleur, wat we nou op iedere donderdagavond doen, ik noem maar wat. Dat is dan weer allemaal verschillend. verschillend. En zo is het ook Ja, met cellen. Ook cellen die tot hetzelfde type behoren, doen vaak hele andere dingen. Waar is dit onderzoek nou belangrijk voor? Nou, het is belangrijk om zeldzame celtypes op te sporen. Dus Ja. voorheen bestudeerden grote groepen cellen bij elkaar. Ja. Dus om het voorbeeld van bijvoorbeeld kankeronderzoek te nemen. Keken we vroeger naar heel veel cellen als geheel. En nu zoomen we in op individuele cellen. Ja. En Wat is begrijpen het voordeel? Het voordeel kan ik wel even uitleggen met een ander voorbeeld. Dus Nou, als ga je het gang. niet uittekenen. Kun je even zo'n doekje daar, zo'n tissue pakken? Kijk, ieder zijn, ik ben de schoonmaker, jij bent de wetenschapper. Allebei een zeten nut. Zo. Laten we even ervan uitgaan dat dit allemaal tumorcellen zijn. Ja? Hoe we vroeger naar keken, was dat we hele grote groepen cellen bij elkaar bestudeerden. Vroeger analyseerden jullie dit. Dit. Dus dan krijg je eigenlijk een beetje het idee dat er vooral één soort type tumorcel is. Hè? die want bruine. ja, want ze zien er zo allemaal een klein beetje Precies. hetzelfde uit. Denk je, ze zullen wel hetzelfde doen. Ja. Maar wat we steeds vaker zien als we inzoomen en als we die tumoren in individuele cellen openbreken, is dat er andere soorten tumorcellen, die veel minder vaak voorkomen, tussen al die andere veel voorkomende cellen zitten. Ik probeer even mee te denken. Als dit nou de tumorcellen zijn en je gaat ze behandelen, heb je dan de kans dat je alleen maar dit behandelt en dat laat zitten? Dat is precies waarom we denken dat dit Zie je wel, belangrijk ik is. begin het Ja. te begrijpen. Ja. En nou zou je dus een behandeling kunnen bedenken die zowel deze aanpakt, als die aanpakt, als die aanpakt. Het echt direct dit zien en dan behandelen, daar zijn we helaas nog niet. Maar dat is wel daar werk je naartoe daar natuurlijk. werken wel veel mensen aan. Dus Frank Holstegen bijvoorbeeld hier naast Ja? het Prinses Maxima Centrum, die doet precies dit soort onderzoek. Ja. Ga ik straks bij jouw vriend Frank langs. Maar nog even voor mijn begrip. Hè. Dat betekent dat het ziektebeeld, als je het goed wil bestrijden, en al die enge cellen dood wil hebben, dat je als het ware een medicijn voor Hully moet hebben. Voor Hully, dat is zo mooi Utrechts. En voor hun en voor deze. Daar zijn we nog niet, maar dat is wel wat in de toekomst misschien mogelijk is om iedere patiënt op een bepaalde manier te behandelen. Dus personalized medicine heet dat. Oh, gepersonaliseerd. Ja. Ziektebestrijding, oké. Ja. Nou, heb je straks verteld dat in het verleden deed men dit. Ja. Ik vind het zo leuk om dit te doen. Ik heb een kleinkind, dus ik klei wat af, joh. Hey, deed je dit, maar jullie zijn in staat om dit. En dat is het baanbrekende, mag ik misschien zelfs wel zeggen. Kunnen dan al die individuele cellen zichtbaar maken. Ja, die kunnen we uit elkaar halen. Die kun je zeg uit maar. elkaar halen. Ja, ik kan het beste uittekenen weer, hoe we dat Oké, precies doen. nou. En dan zal ik het straks met hoe dat praktisch in zijn werk gaat laten zien.
Dus we hadden het net over de cel, hè, met die Ja. celkern. Ja? Zoals ik net al zei, heb je dan een groep van RNA-moleculen. En vervolgens barcoden we al die moleculen. Dus we doen als het ware per cel, hangen we aan ieder molecuul in die cel een vlaggetje, een barcode. Ja. En iedere cel krijgt een eigen barcode, die voor die cel specifiek is. Hè. En waar is dat belangrijk voor? Nou, zodat we dus weten van deze cel was zo'n soort cel. Ja. Dan weet je hoeveel rooien er zijn. Ja. En jullie weten die dingen los te krijgen. Ja. Hoe doe je dat? Dat doen we met behulp van een faxapparaat. Daar gaan we straks even naar kijken. Echt een faxapparaat? Nee, ander soort faxapparaat. Oké. Ja. Mensen doen cellen in dit soort platen. Daar doen we allemaal stofjes in met behulp van robots. Dus laten we naar de Oké. eerste toe lopen. What we got. Dus dit is zo'n robot. Hier begint het eigenlijk allemaal mee. Dit is Judith. Judith. En Judith is nu die platen aan het klaarleggen, zodat we Ja. daar een olie in doen. Zodat daar die cellen in gedaan kunnen worden Ja. straks. Zo. Dus dit deden we vroeger allemaal handmatig. Dus daarom duurden deze experimenten vroeger ook ontzettend lang om te doen. Ja. Om je een voorbeeld te geven, met z'n tweeën hebben we een jaar lang gepipeteerd. En hadden we Gepipeteerd is al die is dingen. echt met de Ja. hand, dus echt Ja. celletje voor celletje die barcodes erbij doen. Dat duurde een jaar lang om 2000 cellen te doen. En nu kan één persoon in één dag ongeveer 6000 cellen doen met dezelfde, met deze methode. We zijn een beetje in de industriële revolutie van het single-cell-analyse. Zeg maar. Ik vind het geluid er ook zo leuk bij. Ja, ze maken allemaal aparte geluiden, alle robots. Ja. Het heeft ons ontzettend geholpen om veel meer experimenten te kunnen doen en veel meer verschillende soorten organen en weefsels te bestuderen. Dan hebben jullie dit gedaan. Ja, als we dit hebben gedaan, dan lopen we naar een andere robot. Die kunnen we even laten zien. En daar staat Judith Daar staat ook Judith ineens weer, weer. Hoi, ik zet even de plaat erin. Dus nu worden letterlijk die hele kleine druppeltjes met barcodes worden door deze robot bijgedaan. Ja, dus eigenlijk ben je hier bezig die platen voor te behandelen. Precies, ja. Zodat je er een cel in kan stoppen. En dan kan het analyse. Precies, ja. En die barcodes, dat waren die vlaggetjes. Dat waren die vlaggetje. Ik kan je wel even het apparaat laten zien wat gebruikt wordt om die cellen dus in die platen te krijgen. Oké. Ja. I follow you. Volg mij maar. Follow the dream, zong Elvis al. Zo. Dit is het faxapparaat waar we het eerder over hadden. Hi Henk. Goedemiddag, meneer. Hoe krijg je nou die individuele cellen in die plaat? Nou, de cellen worden hierin gedaan, het weefsel. En die gaan door dit buisje heen, worden die in de plaat Dus gesorteerd. het bolletje gaat erin en Ja. ergens in deze machine wordt dat bolletje als het ware Die- gesorteerd. Ja, die worden gesorteerd en dat apparaat zorgt ervoor dat er dus maar één cel per gaatje Ja. terechtkomt. Oké, en nu? Als iemand hier de cellen in heeft gedaan waar ze onderzoek naar doen, Ja. komt het weer bij ons terug. En wij Ja. kunnen dan dus die labels, die moleculen, Ja, die vlaggetjes. die vlaggetjes kunnen we barcoden. Waardoor we uiteindelijk een dataset hebben, dus een soort van enorme Excel-bestand met welke cel welke moleculen allemaal bevatten. Ja, En dat sturen we dus weer terug naar Frank bijvoorbeeld, die dan de rest van zijn onderzoek ermee kan doen. En Frank doet onderzoek naar? Naar de leukemie in kinderen. Oh gosje, Ja. ik ga gelijk naar Frank toe. Prima. Mag ik je heel erg hartelijk danken. Het was Jij ook moeilijk, bedankt. maar ik begrijp het net. Gelukkig Dankjewel. maar. Veel plezier bij Jij Frank. ook bedankt. Graag gedaan. What we got. At the end of the day. What you got. For the takeaway. Hallo. A bottle of whiskey. Goeiedag, ik ben Henk. Ik ben Frank Holstegen. Welkom. En jij doet hier in het Prinses Maxima ziekenhuis onderzoek. Dat klopt, ja. Waarnaar? Naar kinderkanker. Want alle kinderen in Nederland die lijden aan kinderkanker, die worden hier behandeld. En wij, Allemaal? Allemaal. En wij onderzoeken manieren om de behandeling beter te maken. Dus dat meer kinderen overleven. En ook met optimale kwaliteit van leven. En wat heb je dan aan datgene wat Mauro doet, die al die bolletjes cellen allemaal Ja. apart weet te zetten? Wat we hopen daaraan te hebben, is een manier om veel beter de kankercellen in kaart te brengen. En om ze te karakteriseren. Want die techniek van Mauro, die meet 22.000 verschillende eigenschappen van elke cel afzonderlijk. Echt waar? Ja. En die eigenschappen, daarmee hopen wij verschillende soorten tumorcellen van elkaar te kunnen onderscheiden. Dat kunnen we nu nog niet doen. We hopen daarmee veel beter te kunnen voorspellen welke kinderen welke behandeling moeten krijgen. Dus we hopen enerzijds de behandeling zwaarder te maken
voor de patiënten die hoger risico hebben. Ja. En anderzijds minder zwaar te maken voor de patiënten waar de risico En minder een groot is. hele individuele behandeling, Ja, daar ja. streef je eigenlijk op af. Ja. Met als doel dat ze allemaal een grotere kans hebben om wat langer in het leven te blijven. Ja, en ook voor die kinderen die dan een mindere zware chemo zullen krijgen. En dat is de hoop, hè, dat is nog niet zover. Maar dat die veel minder late effecten hebben. Hè, want Ja, want ja. de kinderen die kinderkanker overleven, dat is fantastisch. Ja. En gelukkig is dat de meerderheid. Maar de helft daarvan hebben ook zware effecten later. De behandeling is zo zwaar dat bij wijze van spreken, neem me niet kwalijk dat ik het naar lekentaal probeer Ja, graag. te vertalen, dat je bij wijze van spreken een groeistoornis krijgt. Ja. Of dat je een gehoorstoornis krijgt. Ja. Of dat je tanden niet meer goed willen doorgroeien. Dat soort dingen allemaal? Die kunnen gebeuren, ja. Ja, dat wil je voorkomen. Ja, precies. Dus jullie zijn bezig met dit in kaart te brengen in de hoop dat kinderen later een betere behandeling krijgen als ze leukemie hebben of een andere vorm van kanker. Minder bijwerkingen hebben. Precies. Ook nog, als ze behandeld worden, een beter niveau van leven hebben. En als ze mazzel hebben, langer blijven leven. Absoluut. Ja. Dan heb ik het goed samengevat. Ja. Mag ik je hartelijk danken. En heel veel succes wensen met dit onderzoek. Dankjewel.